terug van vakantie en ik begin alweer met een energiedrankentest. Het is niet dat ik het zo gemist heb, integendeel, met koffie en veel rust onderweg naar huis red ik het heel makkelijk. Nee, het is gewoon een leuke start, weer een leuk begin en een heel simpel begin en een heel simpel blikje met een hele simpele smaak, zo lijkt het. Sowieso de naam is heel simpel, eigenlijk met één cijfer te benoemen en dat is cijfer 7. En de kleur is geel, hoewel de smaak lime is, zou het in principe groen moeten zijn, maar dat is nou helemaal niet zo. Zo ziet het er dus uit, heel simpel, 7, zwart met geel, met een mannetje erop. Met een bril. Het lijkt een piloot te zijn. Met een zonsondergang of opgang. En op de achterkant zien we nog meer informatie. Hier zeggen ze een koolzuurhoudend frisdrank met limoensmaak. Hoewel het eigenlijk geen frisdrank is. Met toegevoegde vitamines. En de inhoud of de ingrediënten weten we in feite allemaal. Het is op het algemeen hetzelfde. En er staat wel weer bij dat het goedgekeurde hulpstoffen zijn. Ja, anders komt het de grens waarschijnlijk ook niet over. Hoewel, het zou stiekem misschien kunnen. En waar dit drankje vandaan komt. Het komt gewoon uit Veghel, Nederland. En waar je het zou kunnen kopen is bij de Jumbo. Misschien ook een eigen merk. Ik heb het via kunnen verkrijgen. Maar die persoon zei, oh, je koopt het gewoon bij de Jumbo. Dus vandaar. Misschien ook wel daarom de Jumbo geel, je zou het zeggen. Met het zwart. Goed, ik ga het gauw inschenken. Ik heb het echt nodig. En ik moet zeggen, misschien ook wel slaap nodig. Want... kan je wel slapen met energiedrank? Ik in ieder geval wel. Ik kan zelfs 's nachts nog koffie drinken en gewoon kunnen slapen. Ik heb er totaal geen last van. Ik weet niet of u dat ook heeft. Ik in ieder geval niet. Nou, de kleur is vrij simpel. Het heeft geen kleur. Het lijkt op een spa of een 7-Up of Sprite zelfs. Alleen die hebben dan twee smaken, lemon en lime. En dit is alleen lime. Nou, dan ben ik erg benieuwd hoe goed ze dat, of hoe slecht ze het nagemaakt hebben misschien. Proost. Oké, het is een verfrissende welkom, zou ik bijna kunnen zeggen. Eerlijk gezegd, je zag het in feite al aankomen. Het lijkt inderdaad op die limonadesoorten die we in feite al kennen van de grotere merken. Al hebben die een extra toegevoegde smaak. Dit is alleen lime. Als je het niet zou weten, zou je het niet zeggen, hoewel het wel een lekker drankje is. Eindelijk een drank waar je van je zegt van, hè, even niet die bekende Red Bull smaak. Even een verfrissende, iets verfrissend voor de dorst en toch een beetje opkwekkend, oppeppend. Niet dat het bij mij werkt, bij mij is het gewoon een drankje van, gewoon lekker en af en toe eens een keer drinken, al drink ik het niet vaak. Alleen maar als ik het test. Maar ik kan het zo voorstellen dat je zo'n drankje neemt. En een keertje neemt. Of misschien wat vaker neemt. Voor de dorst of wat dan ook. En misschien voor bij het sporten. Fris. Niet te overheersend van smaak.
Niet te zuur en vooral niet te zoet. Al zouden er waarschijnlijk wel heel veel suikers in zitten, maar zo proeft het in ieder geval niet. Ik zou hem dan wel koel drinken, dan is het allerlekkerste. En hier staat zelfs nog ook nog op, het is niet aan te bevelen voor kinderen en vrouwen in de die zwanger zijn of borstvoeding geven. Ja, dat is tegenwoordig ook weer nieuw, dat ze het erbij zetten. Ja, ik weet het niet. Ik vind het soms een beetje overdreven, maar ik kan het ook voorstellen dat sommige mensen het overdreven veel drinken. In sommige energiedranken zit bijna net zoveel als een paar koppen koffie. Of een sterke bak koffie. En daar zetten ze het er ook niet bij van oppassen. En ik weet, er zijn hele sterke bakken koffie. Bijvoorbeeld een Nespresso, maar die zijn soms nog mild. Maar goed, ik dwaal af. Het is een lekkere bak koffie. Of lekkere bak koffie, moet je mij horen. Ik moet echt gaan slapen nu. Het is een lekkere energiedrank. En als ik het een cijfer zou moeten geven... Ja, welk cijfer zou dat zijn? Ik wens u nog een hele prettige avond. Of anders een hele fijne dag. Dag.